Het lijkt wel op een volksverhuizing, maar de kenners weten wel beter. Komende zaterdag staat Rommeldam weer op de planning. En dus staat het weekend ervoor in het teken van zoveel mogelijk spullen verzamelen. Dat gebeurde niet alleen tijdens de zogeheten ophaalkaravaan, die afgelopen zaterdag door de wijk ging, maar ook kwamen er veel mensen spullen brengen voor de rommelmarkt. Als je keek vanmorgen om voor 9:30 zeg maar, wat er binnenkwam, dat is echt niet normaal meer. Zeg maar. Als je dan dadelijk eens even kijkt onder het orgel, zeg maar, wat er allemaal al staat, onvoorstelbaar. En je kan ook nog even een blik werpen in de Rommeldamzaal, dat is ook helemaal vol in ieder geval. Zeg maar. De grootste rommelmarkt van Dordrecht bestaat 50 jaar en is dit jaar toe aan de 48e editie. Het evenement wordt ook komende zaterdag gehouden aan de Dubbelsteinlaan West.